Sommigen van u zullen een glimlach niet kunnen onderdrukken, maar de fiscale inlichtingen- en opsporingsdienst is bestolen. Beelden laten zien dat de verdachte de weg op het terrein goed lijkt te kennen. Op de gevel staat Belastingdienst, maar in werkelijkheid huist de FIOD, de fiscale inlichting- en opsporingsdienst van de Belastingdienst, in dit gebouw aan de Laan op Zuid in Rotterdam. En sommige van de ambtenaren die hier werken komen met bijzonder luxe fietsen naar hun werk. En die waren dus prooi van een fietsendief. Hij heeft op 20 oktober 2014 heeft hij rond 2 uur een blauwe fiets weggenomen van het merk Trek. En hetzelfde trucje herhaalt hij nog een keer op 14 januari 2015 rond 14:15 heeft hij 2 fietsen weggenomen. 2 bijzonder dure, unieke fietsen. Het gaat om het merk Jan Janssens, type Millennium, en een elektrische fiets van het merk Stromer. Hier ziet u beelden van de dief. We willen graag weten of dat er mensen zijn die deze fietsendief herkennen. Of dat er mensen zijn die deze fietsen ergens te koop hebben gezien. Met deze mensen komen we graag in contact. Heeft u tips over de dief? Of weet u meer over de fietsen? Bel de opsporingstiplijn via 0800 6070.